up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arkimang, lukumang, tide udebaka nga yu programa sana safe sa. Manatulog fos bibijing, mabat ala sana maodi, wispitang, wisa nikiri, wisa brokopondo, wisa saramaka, wispitang of Lili Dorp, we bardio odi. En we accident natuurlijk fuko, arka programa, arkidetori sa otaki. Waka nangay banyi of isturu, da is dong, ay luku, want tide, wotaktori, en likfaisi, misdona masara fikas. May baru ang grantang ibrang sa lubiwang en natuurlijk masarot sa ima date baka fukuin na programa. Pujaso it may bar alading diaspora gemeenschap. Maar in het bijzonder onze familieleden, vrienden, kennissen die in Nederland wonen, België, Parijs ook. Maar ook Caribisch gebied, Sint Maarten, Aruba, Curaçao. Amerika natuurlijk ook. En Fujaso it met jara programma die na nga masala Rut. Of je lukt programma Manting, bakan na of niti, zou ik zeggen, heel veel kijkplezier. Maar belangrijk, een boodschap zou je zien. Dat is belangrijk. Maar ik zei sa pamirmang, ja sernamang, me altijd tak sernamang, usap dat Tamara, na Freddy, maar na de Wali, dat usabi. En natuurlijk, in het programma die zie je, tak ufrato dat die, en masrafikas. Oleh bepaalde zijn. Dat is maar ja, klopt. Branasa lumiwan like pamasarot tayo. Morgen is eigenlijk het formele de mijn karen lichtjesfeest na Diwali. Ja. Maar het is niet gewoon een lichtjesfeest. Daar gaat het bij mij om. Het gaat meer om naar religie. In het Hindoeïsme, bij de mijn kara, mooi woorden mij taken. Deepavali. Ja. En Deepavali is eigenlijk herleid uit Diwali. Het is simpel uitgelegd, het is de overwinning van de goede naar de kwade. En eigenlijk de waarheid op de leugen te overbruggen. Maar ook nog, dat er zijn heel veel situaties waar mensen in zijn algemeen hun huis schoonmaken voordat, weet je, de mijn karing Lakshmi, Maya, dat bedoelt men letterlijk als je je geld verdient ook, moet je het ook heel zorgzaam bewaren. En ook daarmee kunnen omgaan. Okay. En Lakshmi is een godin die, laat mij zeggen, maar het is ook zo, binnen de Hindoeïsme eigenlijk gedragen wordt als de godin van geld. Yeah. En je ziet alasma proberen in de Hindoe in Suriname, maar over de hele wereld zijn miljoenen Hindustanen die dus zo'n dag beleiden. Om dus ervoor te zorgen dat een systeem voor jou in je geeststreven de beste wordt uitgehaald. Weet je? En dat je daaruit wel zorg ervoor dat je ook, weet je, redzaam bent. Mensen ook een beetje sociaal helpen. Okay. Weet je, al die dingetjes zijn heel belangrijk. Maar ook in harmonie gaat leven met mensen. Dus, het is niet alleen dat ik op bepaalde manier, het is een lichtje en je maakt het aan. Nee, je houdt jezelf ook rein daartegen. Want er is ook een periode waar mensen dus vegetarisch zijn. Weet je, het is niet van, gewoon je bij want die en je letas aan. Dat is het niet. Je houdt je huis schoon. Ik wil niet zeggen alleen dat je osokrin zit. Maar je gaat ook je erf rondom ook. Weet je, je omgeving daar allemaal schoonmaken. Dat, weet je, geld moet je altijd waardevol toevoegen. Dus zij leg me uit. Kijk, in Suriname bijvoorbeeld, dat we dat aan Suriname. Ja, je legt dus maar uit, Allegesani, je primi osso. Ik denk ook toe dat je nou, ook toe, je geest afwaswaai, je liep naar je buurman, naar je overbuurman, naar je kinderen, dat je liep valk zuti en in een country jassen nang isi asane, de mensen gewoon Hindustani, wa Japanese of zo, una Suriname, dus Allegesvi die zie eigenlijk. Moest Charo komen bij één, hè? Dus elkaar bundelen om als één nation naar buiten te komen. Zo moet je het zien. Ja? We hebben een kleine clipje. Mogen jullie ook ervan genieten? Ja. Jai Mahalakshmi Ma
जय महालक्ष्मी माँ नैया मेरी पार करो जय महालक्ष्मी माँ नैया मेरी पार करो झोली फैलाए खड़ी झोली फैलाए खड़ी मैया भंडार भरो जय महालक्ष्मी माँ नैया मेरी पार करो जय महालक्ष्मी माँ नैया मेरी पार करो Nou, Arki, een mooi clipje, ik zal maar even stakkie. Maar ja, wij gaan gewoon verder, omdat Boemvoersan heeft takkie. En wij zien, Masrafikas, dat bepaalde politiek partijen, sambe de in een regering, before. Ja. De mij was straat in hoe, ik leg bepaalde zaken uit. En we zien dat een voorzitter voor NDP, Wayambo, dat hij legt bepaalde zaken uit. En UNO, voor Senasepsa, natuurlijk wel leg afvallen uit. Dit is mas, ik kon leg bepaalde zaken uit. De luka verleden, want het is mas no loopt tegen terug naar in de geschiedenis. De ziet dat een vrouw legt uit dat jaren, a regering die is no boom. A regering die is no boom. Eerst komen de verkiezingen om stemt op NDP en asma te leg afvallen ook uit dat jaren no. Te onde gekozen dat we moeten hersen uit de goede tapu Masrafikas dat corruptie we bestrijden. Samsa Masraret, wacht. We bestrijden corruptie. Sade modu? We bestrijden corruptie. Brasa lobiwang. Kom ik eigenlijk bijna minawan takje, maar ik ga het toch naar voren halen. Want los maar ook kon inderdaad leg feit takje Masraret. De moko leg je uit voor corruptie. Laten ze eerst, kom ik takje met respect. U moet ervoor zorgen, mevrouw Jenny. Ja, u moet ervoor zorgen dat Hoefdracht terug naar Suriname komt en ze verantwoordelijk gaat stellen. Sademandu, Peamonigo. Dan moet u komen zeggen dat die corruptie gaat zijn. Ano NDP. Want NDP heeft 10 jaar regeerruimte gehad. En wat hebben jullie van gemaakt? 250 miljoen alleen achtergelaten in de centrale bank. Dat je lost corruptie af. En dan stonden mensen aan de Hendrikstraat om dollars te kopen. Ja. En dat kon de centrale bank niet. Je eigen gespaarde US dollar niet eens 250 terugkrijgen van de bank. Dat je stelt corruptie. Mevrouw Jenny, alle respectie. Hou uzelf niet voor de gek. En hou het volk ook niet voor de gek. Dus dat er nu 1,4 miljard US dollar is gespaard door Thai-beren voor Srana people. Voor Thai de man beren tak brengen no be man te tap tafra. Zoals vervoer de man no be man pai tak olie de man no be man bai. Door uw beleid van 10 jaar de regering. Dus prasa lobby wan me anatak me agressief, maar me wan leggen nu uit. Dus maar die zie nou mooi weer de mij compleet je nu nou onder of een vergadering of een weekvergadering weet ik veel. Alleen om aan de regering te komen voor zorg en voor dat de mij geniet voor de centrale bank. En voor zorg voor het wanneer die er mij bij helikopter. Dat wanneer die mij tek SLM voor charter like Air for One was China. Voor mij SLM failliet. If dat nog sorry dat mij next grasal kuplata. Is dat nog niet genoeg geweest? Ja, maar Safikas. Maar daarom ben agressief. Ja, maar je noemt agressief goed. zo. Maar je noemt agressief zo. Want Tori heeft takket. Precies. Omdat mevrouw Jenny go leg uit ook toe en dan gebruik ons spreekwoord. En misdon arkin in me osso. Ja. Arkin in me osso. En mevrouw leg uit takkie een ezel, is dat maar spreekwoord dat tak ezel. Een ezel stoot zich niet aan dezelfde steen. Dus in een go als er een probleem, als er een fout bakken. Dan met takkie mevrouw Jenny. Je hebt helemaal gelijk. If je legt afvallig uit asanati, dan volk die gaat scoren. Volk, ik gebruik je verstaan wat aan. Volk voor mi grandpa, sanu de moro. Volk die gaat scoren. Dat volk wat tegen dat ja leti. Uno kan stem die NDP moro. Omdat afwas arrafasje sayucha dat sama sapikas leg uit waar. Arrafasje sayucha. Uno kan de wa isel ja leti. Wat ik stem die jubaka.
Nasre probleem. Dat is het probleem. Ik wil ook een formatieview, zade. Zijn dezelfde mensen. Het zijn dezelfde mensen, Dus, mevrouw, jij ja, helemaal gelijk. Dus, Tigo dape, baka go vergaderen tijdens maandag hier en onopstemd die NDP. Want NDP, nasre formatie, nasre probleem, veel miljard schuld in baka. Samen is Afrika stak ook toe. Alle de toer dat die. Dus, je moet adviseren des maandag stem tap PAP, uno stem tap NDP. Want NDP, charako de go achteruit baka. En asanfa, PAP bouw op. Urulik NDP obroke baka. Ano sama sarap? Dat is mategi. Dat is het. Ja. En misschien ook toe pe wamang eriger in een parlement is de met een show. Ja, koliba dat voorzien want as matak molosari. Serieus? Ja, as matak molosari. Oké, dan moet sabi. Bogo dadelijk niet tapos. Dan moet sabi. As man leg uit ook toe dat direct kweli de direct moto di VAP nang aboptek abra. De mali bufuse sa baka. Mi was op soort sensie. 250 miljoen nomo in de centrale bank. Niet is 1,5, niet 3 weken import no bede. Dat is zo to money libi. Ataki? Zo, nu hebben wij 7 maanden importdekking. Ja. Weet je wat dat wil zeggen? Dus, mijn man begrijpt van de man die zegt probeer voor kies aan ruimte eten, voor knapu, voor leg unu babausan uit. Ja, maar vergeet die tijdens maar dat jaren nou, ja, nou liep 4 miljard schuld aan baka. Dat hebben we dat is het, Taki. Dat hebben we tegen man. We tegen maar jaren nog liep dat aan baka gine man, want de man en we doen maar bij ambtenaren. Wel nou, een man van tevoren. Ja. De maigi a regering, meneer Chan, tekabra, mina mapai rokoma moro. Dat doet u toch? Dus ala de torati. Dus uno voor programma die zie, we leggen een bepaalde zaak uit. En ik zei taki, want samen zijn in parlement. Dat is dat meteen de masra. Mimo voor we krasi daarom ik ben juke kong bawan. Asansa boven mek in parlement na show. Brada, you kiss you bird food taki. You make you standpunt ba. Wel, dan moet je even rustig wachten en nu horen. Sa atraparte ya biftaki toe. Zo hoort het. En if masra B, like amra pasi, taking verantwoordelijk voor moest doen, dat je leti fasi. En ja, als je als een kleinkind gaat gedragen, like een volwassen jurist, en bijna mi nou aan tegen dat je nou een jurist, dat je bij moest saben moro betre dan mi, sa dat dorosi, na stratis, roko tranga, pai belasting, voor you. Dus, boven nog kan de show. Dat werkt niet meer, het is altijd, ik weet, het is al 6 maanden, je want me kwam propaganda, doe het op een andere manier. Ja, mi brada, dus dat werkt niet. Ja, maar natuurlijk om zo rapvolk, van de man misdraagding in het parlement. Look even. Bagaris, mina uka stellen van de water pot na door, van mina una bego ukata nabja, mina trawang. Ik ben de niemand komt maar hier, kom mijn mensen hier behandelen als een crimineel. Goed zo. Jullie zijn ziek in jullie hoofd. Ja, politie, dit kan wel. Opdracht van de regering, dit kan wel. Ik ben de baas van het parlement. Ik ga nu naar het toilet en ik mag overal in het gebouw beginnen. Wat denkt u wel? Wat denkt u? Permissie. Hoe nego no asi? Nee. De politie is niet, de politie gaat. Dat is mij opposten, inspecteur. Dat is mij opposten. Nee. Nee, dat is veel twee. Ik ga niet niks meer Dit is DNA vandaag aan de dag. Dit is het. Politie discrimineert. Ja. Hey man.
U mag niet aan mij liggen. Ja, nou, u ziet toch, als hij gaat van woorden, en de man is die, wees de voorzien, dan ben je ondervoorzitter in het parlement. Ja, Ja, klopt. toch? Hij zou het beter moeten weten. Hij zou het beter moeten weten. Hij zou het beter Dat moeten hij moet weten. misdragen zo. Als hij gaat van woorden, en dan is manisi, en de manisi ook kon leg je uit dat jaren nou, 2025, uno odra kondre. Op zo'n manier, want je ziet bepaalde dingen van de misdraging. Als hij gaat van woorden. Dus recht, regel, de man is op regel. Dus daarom gaat het dialoog. Maar leg je uit dat. Ama beetje zijn beurt. Ja. Je doet je punt ba. Ja. Je atramang ama je je standpunt. Ja. En je naf de eens na man. Ja. Dat je mag tegen dat voorzitter. Je want een interruptie. Ja. Maar je gaat jezelf niet gedragen als een kleinkind toch? Nee. Maar goed. Brasa me ook toen was aan het op social media. Ja. Want man met wat uitspraak. Dan me dat ik me gado. Me de na via P. Ja. Nooit van via me na bel me. Daarvoor bellen meneer Jasso. Is dat toch? Ja. Ik wil mezelf afvragen, Masraret. Ja. Ben je mij mopang aan deze Maar je hebt een video vindt, toch? Make de machine. Brasa, ko lupu samen leggen, jongen. Ik ga je wel zeggen, en ik ga dit nog een keer zeggen, niemand van de VHP moet me meer bellen. Ik ben niet geïnteresseerd in geen enkel miljoen, nog 2 miljoen. Want ik word gebeld, sa Iwani, Jari, no, Kongwe, we gaan je op de lijst. VHP, enough, bel me. Want dat willen ze doen. Ze bellen je om je mond goed te maken, want dat je tekamo niet. Begrijp je? Dus VHP, nogmaals, voordat ik het afrond. Alla desma loyalisten, toppers van de VHP, uno bel me. Ik heb jullie geld niet nodig. Masra, kom je naar alle respect. Beervliet. Masra Beervliet, maak jezelf niet belachelijk. Ik mag u met alle respect zeggen, na zomaar je met jezelf belachelijk. Ja. Is dat om een man? Niet 1, niet 2, niet 3. Er zijn honderden mensen binnen de partij die heel hard werken voor zorg ervoor dat ik kondre kon doen. Dat u op je van nodig sa plunder a foto, dat er nu een rechtszaak loopt. Je denkt dat ik lauw, no? Maar dat is gewoon, allemaal bij die nog partij, ja, kijk hoor. Dus Ja, kijk, dat meer toe dat de maar dat je een onderdak zoekt, dan moet je wel op een andere manier komen. Ja. Maar probeer ons in deze VAP nou dan kwaadlichte positie te zetten. Dat lijkt dat we bidden je wel aan meer waarde dat je na abi. Nee. Je had niet eens 150 stemmen, ik dacht 121, maar brada, amorop chima funu in een parlement, toch? Masra kishan is op mijn amabe abi. Is abi? Boven de 2000 als je dat niet weet. Dus we hebben jou niet nodig. Nee, maar ook het feit dat mij legt uit dat topper hoe VHP is bellen. En meneer Beervliet, pakito. Meneer Beervliet, die no. En respect. If je legt niet uit dat topper hoe VHP is bellen. En dan vraag ik ook, wie bel je op? En in een mandje, in een wane, in een mankari, dat je no, dat betekent gos dat oso, gos dat op mijn balkon, te kwam osa de drie, dat hoor je me voor. Want me, if one mij bel me op, a heer top e bel me op, dat moet karning. Maar dat kan je niet doen. Je moet namen noemen, dat tenminste, dat moet arkie. Maar anders, want me ook, toen kan leggen uit, dat president van Amerika bel me op. Of Duitsland bel me op. Dat me kan verteren. Wat door me kan je gewoon. En dat misschien je nou gewoon, je play een spelletje, je kan leggen uit, alsof je geweldig. En dat je legt uit, om in je pai, om in je dati, dat hier nou, eigenlijk in collega uit zijn vermogen. Dus daarom gaat het bij mij om. Luku, if you want make you propaganda voor Broko VHP, alsjeblieft, doe het op een andere manier. Tuurlijk. Ja? No kon nga de sandis ta utapo. Laat dat duidelijk zijn. Want een man, like me, no hore mofo. Het klinkt heel hard, maar dat is de waarheid eigenlijk. Ja. Brasa, if dat no sari, dan is she ook toe. Masra anen jageser bekong. Ja. Na uno tapat de Rangers. Of op leg uno uit. Dat hoe het allemaal eigenlijk loopt. Ja. Na offshore. Gezien na FID dit tekenbaar. Ja. En hoe het allemaal nu gaat. Vanuit staatsstoel gaat voorbereiden. Maar ook de grote multinational bedrijven van de Moko. Ja. En dan misschien want to man.
En deze, maar voor NDP natuurlijk, Ja. ik begrijp het wel. Het komt niet in je vel, het voelt je niet lekker aan, het doet Ja. je pijn. Dat is. Met begrijping. Maar je moet mij wel gunnen dat ik vandaag in de regering zit, toch? Ja. En dat ik vandaag de mandaat wel heb. Afvallen Juno. Ja. Ja, toch? Het is hard, maar dat is het. Jullie man Serifi, jullie man bij de regering. En ik kan dag, datum en tijd aangeven en de publiciteit soort mediahuisschrift produceren. 5 oktober 2013, reeks rond 2 uur is gepubliceerd op Star News dat meneer Anand Jagisser bij de ook toen naar Osir. Foucault legt ons uit hoe het allemaal loopt. Ja. Waarom is de vraag nu dat je want met propaganda, Masra Rut, Ja. alsof dat na VHP wankar wel. Vergeet één ding niet. En dan heb ik het specifiek aan massa publiceren aan dat die, dat op social. Ja. En doe, lijkt dat je no se broedu. Laat me je één ding zeggen. Staatsolie nou een staatsbedrijf. En de aandeelhouder is nog steeds de staat Suriname. En het is ons volste recht dat wij vandaag in de regering zitten en dat UNO een vertegenwoordiger gedeelte dat is. Dan nodigen we ook meneer Anders Dijkers om een beetje uitleg aan ons te geven aan onze achterban. Want die willen ook weten. Ja. Precies zo jouw achterban bij Wani is hij ook bij jullie geweest. Zei je met wat tam ving? Ja. Zei je met wat tam ving? En daarom zeg ik, als jullie politiek willen scoren, kom naar uw beleid. Kom van je herstel aan financiële situatie in de controle. Kom, zorg de man van je productie. Kom, zorg de man van je probleem voor bestrijden armoede. Kom, zorg de man van je score systeem in Strana. Kom, zorg van je. Maar nee, alles wat de regering doet, is niet goed. Wel, begin alvast ervoor te zorgen dat als katter zou katter in 10 jaar in een 26 zetel, wil ik zien vast aan die zo goed door. Probeer die afverantwoord dat afvallen. Dan ontpot je masra. Ja, maar Afrika, sereno. Asan sa de mij zei u leggen. A volksrip is Shida Gereno. Directeur van staatsolie na Wasenama. Klopt. Wist na leader of na coroni of waar dan ook organisatie daarbij. En is een aksaman dat meneer directeur kom ons vertellen van zijn waka. Dan mijn look agenda natuurlijk. Ja, maar dat die Surinamers willen weten. De man sabi sa op sa. Dan gaat hij daar. Dus de man om te kassen politiek wijs omdat hij bij VHP gaat. Hij mag overal gaan. En dan mag hij leggen alle desma uit. Dan mag alle de radiostations allemaal leggen. Klopt. Alle de televisiestations. Klopt. Tanga aga lembo door. Alle siago. Igraudo. Maar omdat ama nog een ama leg afvalop uit dat disnatori. Omdat Tamara te asan de sofara 2028. Asan ama nog katak. Ik wist het niet. Ja. De man die voorbereid. Dis opsa. Somen olie ook uit de grond. Somen steeds ook kiezen. Dus om doen wat allemaal uit ook toe. Even. Pot boeman dat in de regering. Dat in principe zegt Jagisser, directeur. Alles nama guru. Dat taki. Alles nama. En dat een Japanese guru. Of een koron. Nee. Alles nama guru. Dat allemaal leg uit. Dus in hem teken politiek wijs. Omdat hij daar gaat en niet. Nee. Amana sanama, amai leg allemaal uit. Als hij nou wat toch? Precies, daar gaat het bij mij om. En het voelt natuurlijk heel pijnlijk dat hij hier is geweest. Maar jullie hebben ook het ruimte gehad. Jullie, Amakona Uno. Daar gaat het meer bij mij om. En Bovorusani spelen ook toen een gedeelte. Ik zie dat meneer Anandjagis alles ook doet voor spaar en stabiliteit. Fonds dat kan niet onomteken om potenda per weet je. En meer in productie gaan investeren. Kijk. Dat is hier geweest en dat allemaal leg ons uit. Dat even fenomenie onom de lolo sani. Dat na sani. Maar nee, trama wan score politiek. Kom mekaman kom blakka. Dus dan dat ga je niks. Dan ga dat in een bereik niks. Nee, helemaal niet. Ja? Helemaal niet. Dus brada me probeer voor pota vergelijking. Luka vergelijking no. Luku sa mij post en luku sa mij leggen. Dus probeer voor begrijp dat na sande man is de bezig nu voor brokonomo aan regering. Alles wat vaart en staat en noem maar op of het regen of zon is, als aan de regering. Dus dat is. Ja? Maar brada sa lobby wan, we go moro fara. Natuurlijk. En
Michi Masra Riyad Noor Mohammed Ja. de bezig. Ja. Ama edwe moeite. Ja. Maar met dat Masra Rup, ja, more informatie. Ja, natuurlijk. Kijk, Noor Mohammed, kijk, je hebt een probleem dan de man die halat doet die op, toch? Ja. Want die restaurant, daar is hij ook toe aan los zakken dappen. En Noor Mohammed legt ook toe een financieel probleem. En Amal legt ook toe uit dat een begroting voor openbare werken. Bij de zodanig dat Amar bij man toe alles aan direct. Maar ik heb begrepen, vanaf die day, alle dingen doet hij ook halen op bakken. De man kan overeen naar de man die haalt doet hij op. En dan man legt uit dat hij in principe toch alle dingen zijn die safe sa na assessie sa de maskatra visie, regera visie. Waardoor ruimte no de ja maloma die ama moest pay na de oorschuld ama pay man toe. Ik raad toch? Ja. En de man had bij pay de man, dat is aan bewaka. Maar daarom boven je regering naar parlement. Ja, en die Masra Jogi geen antwoord dat Juist. us kataramoni, Ja. dat ano justifiëren. Juist. Ano justifiëren. Juist. Maar op tegenvallen ook toe. Het komt met brengen mensen, brasa lobiwa. If we san vinden plaats, Ja, je moet sabi sana a oorzaak en zo simpel is a het. gevolg vinden. Ja. Dat het heeft plaatsgevonden. Ja. If a money bede. Ik denk dat Masra Riyad no boroi ma strati op, ano boroi me, ama boroi me op. Maar als het even manaba money. En hij heeft het ook een paar keer in het parlement aangehaald. Laten we per district systemen gaan creëren om dus geld binnen te halen. Dat je bijvoorbeeld voor de vuilniszakken moet gaan betalen. Ja, ja. En noem maar op dat de operatiekosten een beetje gaan. Maar ja, niemand wil gaan betalen. Dus dat is. En juist de massa die naar het parlement moet zorgen ervoor dat er een wet komt. Ja. Weet je, maar nee, ze gaan witte voetjes maken, politiek scoren, Ja. meka wet. Ja. Het komt ten goede voor allemaal, voor ieder, alles er naar man. Nee. Dat we ook kan gomoro vooruit toch? En dat is hier nog maar zeggen, Vikas, dat alleen een beetje kost afzaken. Ja. En Noor Mohammed, minister Noor Mohammed, legt uit ook toe dat de pompgemalen Ja. jaren Mm. en die regering doen niks. Niks de mannen doen alles aan het. En vandaag aan de dag, die alleen op Tjuso, precies zo, dan aan de regering die zie. Nou, allemaal legt uit pakkeren no. De machine, de dorpba, de mijn bezig geïnstalleerbaar. Heb ik begrepen, Drambranders, na woorden dat we, Ja. ook toe, de mensen zitten daar. Alla de torat in. Plus, de man lukken de wegen voor asfalteren, op al de wegen, niet allemaal. Want dat moet niet nog des opvallen. Maar je ziet, aan de schreefman die zie, zij regeert dat we. Die 10 jaar, laat ze het volk vertellen, ik de leg afvolk uit ageren, me no do next naar de ponkeman. Ti alleen kon, zap alles in je zoon. Is dat de man bij doen Masra Rut? Is dat wie? In plaats van de man bij pomp gamal, want minister voor de man bij doen dat bij helikopter naar de sandat. Ja no? Wat toch? Dat vanzelf, maar de strana sungusa mau dan moet ik helikopter of niet toch? Amanesi. Amane luku you. No, dus Just dat- dan nga you watra. Maar goed, Masra Riyad Noor Mohammed de bezig nou. Hij is bezig, hij ook toe de passie, sang no de 100% aan asfalteren. Dat allemaal leg uit. Maar dat dus op Tjuso patiëntie, dat alles aan SCT. Saaf Safri, we gaan op Chimoro Fara. Dus die zie je awari domri. En leg uit in het parlement. Eigenlijk in tijden maar dat jaren nog. Je zo, maar de rest van vingen is zo naar je tapu. Is dat niet toch? Klopt. Dat je eigenlijk hoor als ze naar volk abaka. Je hoor in abaka. Maar ja, was Afrikaans. Misschien meneer Tate, ik kom ba. Amador ook. Amandor ook ba. Dus Ja. dat. Dus brarasa lobby wan, lek fa usabi. Voor tori de taki, we gaan richting aan verkiezingen. Maar ik probeer ook van hieruit direct en duidelijk naar voren te halen. Dat brarasa, no mek man kom en kon leg je uit dat hoe beter ze het hadden gedaan voor je. Ja? Je moet niet vergeten dat if one country no maar herstelt financieel, dat je mag doen sa je wani. Het gaat nooit lukken. Voor jou zo uit, mi wan baru wan grant ang ita ko ko luka programma unu strana sepsa. Mi wan tegen alla de strana man zorg ervoor hoor strana zoveel als mogelijk kring. Velden dat pe de sane halopba, maar niet uit je auto weggooien. Misschien nog steeds want toeling zich gebeuren. Hou Suriname school met z'n allen. Wij leveren ook onze bijdrage. En me baru wan grant ang ita ko luka programma. Dis na Fikash 2.0. Ja, wacht op het programma die zie, ik zou meneer Fikas taki, maar vanuit dat programma die zie, weet ik ook toe dat je lekser namen. If je Euroko, ja, we gaan vanuit je Euroko, je verdient, maar die dat also
de trusi aan ook toe in een groep pranwasani. Dat een groente dat die of een saba of trasani o jepju figo snel vooruit. Natuurlijk, we actionen horen, ik zal maar sarfika taki. Mitegu ba, meneer Noormohamed de bezig, is het ding pompu. En if je terwijl doet in Astrati, en alai, dan ik stora pompu ook toe. Dus, maar sarfika saleti, no terwijl doet in Astrati. We hebben grand tangi, de wantralisme. You